Ik ben sinds we de Waande mee in Riegen en ik ben wel een paar weken met de Waande om DJ's, mensen uit de dancewereld een beetje voor te stellen. Helaas, dit programma leent zich net voor lange DJ-sets. Hoop ik ooit nog eens verordening te brengen, heren, want ik ben eigenlijk een liefhebber wat dat betreft. Maar ik vind het wel leuk om eens even uit die Friese scene wat meestal te hellen. Dus stel je hem zelf even voor, want je hebt al een heel mooi doek ophangen. Daar zit Harry voor. Harry, weer een mooi doek achter die, hè? Techno-doek. Even wat reclame. Stel je hem zelf even voor. Nou, ik ben Erik van der Werf en ik draai onder de naam Novastar. En Jim bent een duo. Ja. Klopt, ik ben Janjo de Lang. Dit is mijn buurman Hans Poelstra. En samen draaien we onder de naam Base Collectors. Toevallig geen letterlijke buurman. Letterlijke buurmannen. Serieus? Serieus, ja. Dat is jongensoorlog voor de waterspeaker het hutste had of net? Maar dat gaat prima. Ja, dat doe je goed. Ja, zeker. Hey, Jim, een soort samenwerkingsverband. Lees even uit. Wat doe je mee in trein? We hebben een concept gemaakt en dat is Techno State. En nou ja, daar gaan we gewoon allemaal techno dingen mee doen en een beetje door het hele land heen. Hoe lang draait u al techno? Ik denk een jaar is 12. Ja. En daarvoor oren soorten dance of een beetje met de techno erin kan? Nee, het was eerst Tech House. En jij en mama die draaide hardcore. Ja. En samen is het techno geworden. Ja. Oh, dan krijg je dat als die beide bij elkaar voegt. Ja, precies. We liepen elkaar altijd een beetje af te kraken. Ja. En op een gegeven moment hebben we vorig jaar een keer in de Sneekweek samen gedraaid uit de Gein. Ja, en dat is zo goed bevallen. Dus we hebben elkaar altijd in het midden gevonden. En dat is het techno geworden. Ja. En hoe best u ongescoot als Novastar? Ja, nou, ik ben begonnen in de house en in de trance. En ongeveer een jaartje geleden kwamen wij met elkaar in aanraking. En via Soundblenders, dat was ook een concept. En toen hebben we de armen bij elkaar gestoken en toen zijn wij Technostate begonnen. Ja. Lees even nu, wat doe je? Ja, wat doen wij? Nou ja, wat Hans net al zei, we hebben dus een eigen concept. Wat ons onderscheidt in andere concepten. Met name op technogebied. Wij staan meer garant voor een stukje zwaardere techno. En nou ja, we organiseren dus onze eigen feesten. Dat hebben we dus recentelijk gedaan in Groningen. Daar zijn we begonnen in de Subsonic. Daarna zijn we naar Leeuwarden gegaan, Club Hemingway, Snake, Club Moods, Amsterdam, Ape. Ja, en er komen nog steeds meer mooie dingen bij. Dus we zijn druk bezig. Is het met name omdat het wat steviger is dat het zo onslaat? Of bouw je hem direct heel wat omheen als zo'n feest? Nee, dat klopt. Je hebt gewoon een afwijkend concept. Het is gewoon steviger als het doorgang commerciële. En je merkt gewoon dat men open staat voor andere concepten. Ja. Dus we zijn nu ook allemaal in gesprek met meerdere clubs in het land. En we zijn natuurlijk in het noorden begonnen. Maar we krijgen nu steeds meer een landelijke dekking. Wat leuk, joh. Ja. Je begint ergens hoor en dan probeer je direct wat een succes van te maken. Hoe is het met de techno? Is dat een subgenre van de dance die nog wel in beweging is? Of juist wel net? Nou, het begint nou helemaal te groeien. Okay. Techno is nou echt hot. Ja. En, waarom? Verklaar het eens. Ik weet het zelf niet. Nee. Maar ja, het is momenteel het is heel hot. Maar vooral het stevigere werk krijgt nog net zo volle aandacht. Dus, ook Jim zei je? Nou, maar toch, het begint echt wel nu meer op te komen hoor. De techno. Ja, want in de gewone clubs is het natuurlijk vaak al je house, EDM-tje-werk. Maar klopt, ja. Maar goed, feesten, draaien. Produceer je Mac misschien al? Ja, ik heb wel een tijdje geleden ook wel geproduceerd. Ik kom er nu helaas wat minder tijd. Ik heb tenminste nu wat tijd tekort. Maar dat ligt zeker wel in de toekomst om ook eigen werk te maken en dat ook veel te gaan draaien. Ja. Hoe zit je hem? Zit je hem achter de computer nog dingen te componeren? Nee, daar heb ik helaas te weinig tijd. Echt te weinig tijd? Ja, nee, want je hebt natuurlijk je eigen werk ernaast. En de muziek die slokt je ook helemaal op. Maar het componeren heeft wel de aandacht. Want dat moet wel gaan gebeuren. Ja, wil je de volgende stap maken. Nederland is bekend als een heel goed danceland. Is Nederland echt vooruitstrevend in de techno of ben dat weer andere land met het bijkomt? Nou, ik denk dat Nederland wel een van de van de betere techno mensen heeft. Ja, maar Duitsland heeft wel een redelijke naam altijd, hè? Italië wel. Ja. Maar ja, en wij komen eraan. De hockeyman. Ja, best. Ik ga muziekje op. Wat Jerk nou? Beetje met zo u te hollen. Is dit een beetje exemplarisch van wat je hem draait? Ja, wat je nu hoort is Cardinal en Loki. En het is ook wat de stevige vorm van techno. Dus een goed voorbeeld ervan. Ja. Je meest volgende feest, waar is die? Club Hemingway, 21 november. Ja. Draai je hem echt bij je trein of hij dan ook de gast-DJ's erbij? Nee, we hebben ook een gast-DJ. Dat zijn allemaal goede contacten van ons. En wij draaien uiteraard zelf. En niet vergeten MC Boef, hè? Ja, MC Boef. Ja. Ja, die is op vakantie ook, hè? Ja, die zit lekker nu in Bali. Maar we kijken even naar hem. Ja, jij bent er ook bij. Dus
Komt helemaal goed. Goed jongen, Club Hemingway hier in Ljouwert. Nou ja, hoort maar even in de gaten een beetje verder zit. Je mag een prachtig doek meemaken. Misschien dat een van de cameramessen nog één op inzoomen kennen. Hij heeft net voor niks op hang. Had ik eens een beetje naar reactie, dan kunnen even het internet, het Facebook-adres. Technostatanic, zit ik dat? Nee, Techno State. State Inc. Oh, Inc erachter man. Klopt. Daar is meer informatie te vinden. Daar kun je alles vinden over ons concept en de plannen voor de toekomst. Ja. Leuk dat je er bent. Ja, dankjewel. Bedankt voor je Wij tijd. ook. Wij luisteren nog even naar deze track en succes tot de volgende keer. Oké.